Mijn naam is Paul Bakker, dit is Sander Mak, we werken allebei voor Luminous Technologies. En we gaan het vandaag hebben over Java 9 en in het bijzonder over modularity. Want er gaan dingen veranderen in Java 9 en dat zijn ook behoorlijke veranderingen. Waar gaan we het over hebben? We gaan zo direct eventjes eerst kijken waarom modularity überhaupt belangrijk is. Waarom we hier überhaupt een punt van willen maken. Vervolgens gaan we eigenlijk een deep dive doen in hoe modules werken in Java 9. We hebben ook een hele hoop demo's om te laten zien, dus we gaan het echt in de praktijk laten zien. Daar gaan we naar modules kijken, we gaan naar services kijken. We gaan ook een stukje het hebben over linking. Dat is ook een hele nieuwe feature die we straks met Java 9 krijgen. En helemaal op het eind gaan we ook nog kijken naar hoe we applicaties kunnen gaan migreren. Want dat wordt uiteraard een heel belangrijk onderwerp. Maar allereerst, waarom vinden we modularity überhaupt belangrijk? En waarom krijgen we dit na zoveel jaren Java toch nog zo'n grote verandering in de taal? Ik zeg heel vaak dat modularity de ultimate agile tool is. Overigens, modularity is voor Luminous en voor ons is ook echt een belangrijk ding. Daar praten we ook al jaren over. Ik heb zelf ook een boek geschreven bijvoorbeeld over OSI, wat uiteraard ook over modularity gaat. Dus modularity is echt wel een punt voor ons. En de reden dat ik dit vaak zeg, is omdat we allemaal de situatie kennen als je geen modulaire codebase hebt. Denk eens aan een codebase waar een aantal jaren ontwikkeld is. Meestal word je er niet zo heel erg blij mee van als je daar wijzigingen aan moet doen. De eerste paar maanden in een project is altijd leuk. Je kan snel ontwikkelen, je kan snel wijzigingen maken, snel functionaliteit toevoegen. Na een jaar wordt het allemaal al een beetje pijnlijk en het gaat meer tijd kosten om nieuwe dingen toe te voegen. En als je een codebase hebt waar jaren aan gewerkt is, ja, dan verander je meestal hier iets en dan vallen er daar 6 dingen om en je hebt geen idee waarom dat is. En de reden daarvan is dat dingen in code verweven zijn die helemaal niet verweven zouden moeten zijn. Je hebt geen modulaire codebase. Als je helemaal aan de andere kant kijkt, als je wel een modulaire codebase hebt en een modulaire architectuur, dan is het veel makkelijker om dat onderhoud over langere tijd te gaan doen. Het is veel makkelijker om die codebase gezond te houden. En dat betekent dat over langere termijn gezien het veel makkelijker blijft ook om wijzigingen te doen op een codebase. En daarmee is de ultimate agile tool. Want we willen makkelijk wijzigingen kunnen maken aan een codebase. En modularity als designprincipe gaat ons daarbij helpen. Maar dan hebben we in Java wel een klein beetje een probleem. Want eigenlijk hebben we helemaal niet de juiste constructen om dit goed te kunnen toepassen. Want als we naar modularity kijken en wat dat nou precies betekent, dan is een van de belangrijke concepten dat we aan de ene kant high cohesion willen hebben en aan de andere kant low coupling. En dat betekent dat als je stukjes functionaliteit hebt, laten we het een module noemen, dat die module één ding doet en daar heb je uiteraard binnen die module heb je daar een koppeling om code te hebben die ook weer zinvols doet. Maar naar de buitenwereld toe, naar de rest van je codebase, dus naar andere modules toe, wil je eigenlijk alleen maar API's delen en niet allerlei implementatiedetails. Deel je wel implementatiedetails, dan gaat het hoe dan ook op een bepaald moment gaat het mis. En ga je koppeling krijgen die je niet verwacht en waar je niet op voorbereid bent, waardoor je uiteindelijk die spaghetti code krijgt. Maar goed, als we dit willen, conceptueel gezien, hebben we in Java een klein beetje een probleem, want dit kunnen we niet. Dit kunnen we niet uitdrukken. We hebben niet het concept van een module en we hebben ook niet de juiste access constraints die we kunnen definiëren om zoiets als dit mogelijk te maken. Tuurlijk, we hebben de public en private keywords, maar we weten ook allemaal dat ons dat maar een heel klein stapje verder helpt en lang niet genoeg om zeg maar die mooie box om onze code heen te tekenen en iets echt een module te noemen en dat wel compiled aan ons runtime af te dwingen. Build tools helpt hier een beetje bij, maar dat is gewoon echt niet voldoende. We gaan zo direct gaan we een beetje diepte in hoe dit in Java 9 allemaal anders gaat worden. Maar besef je wel, Java 9 is nog ruim een jaar van ons verwijderd. De release van Java 9 staat nu eind Q1 2017 gepland. En dat betekent dat het allemaal work in progress is en dat er waarschijnlijk nog wel dingen gaan veranderen. Inmiddels is het wel zo dat het prototype wat er is, dat zit al in de main codebase. Dat betekent ook min of meer dat er geen weg terug meer is. En dingen beginnen zich wel uit te stabiliseren, maar het is gewoon niet helemaal af. En wellicht dat er nog wel wat wijzigingen gaan komen. Dat gezegd hebbende, wat gaat Java 9 rond de modulariteit eigenlijk brengen? Nou, dat zijn eigenlijk twee hele belangrijke doelen. Aan de ene kant hebben we het doel dat de JDK zelf gemodulariseerd gaat worden.
We weten allemaal, als je nu naar de JDK kijkt, zitten daar ontzettend veel libraries in. En er zitten ook nog allemaal dingen in die bijna niemand meer gebruikt. Denk aan AWT en Swing en Corba. Die gaan we er niet zo heel makkelijk uit krijgen, want er zijn nog eenmaal nog steeds mensen die dat gebruiken. En backwards compatibility is gewoon een heel belangrijk ding in Java, is ook altijd geweest. Dat is waarschijnlijk ook alleen maar goed. Maar dat betekent wel dat over de jaren heen die JDK groter en groter en groter is geworden. En dat het inmiddels wel behoorlijk wat overhead is. Helemaal als we kijken naar IoT bijvoorbeeld, waar we op kleinere devices gaan draaien. Is die overhead van je moet alles hebben om ook een simpele hello world te kunnen uitvoeren. Dat begint wel een klein beetje pijnlijk te worden. Dus we gaan het ding opknippen en opdelen zodat we daar efficiënter mee om kunnen gaan. Aan de andere kant gaan we ook als developers een module systeem krijgen. Dus onze eigen code gaan we modulair kunnen maken. Dat is ook een hele belangrijke, want tot nu toe kunnen we dat niet zo heel goed in Java. En ja, er zijn natuurlijk frameworks zoals OSGI, wat we zelf ook gebruiken, om dat wel te doen. Maar het is niet onderdeel van de taal zelf en dat betekent dat het altijd dat extra ding is. En dat betekent voor een hele hoop mensen dat ze het gewoon niet gebruiken. En dat gaat uiteraard een hele grote wijziging opleveren. Nou, wat is de huidige status van dit allemaal? De JDK zelf is al een hele tijd modulair gemaakt. Als je nu Java 9 downloadt, dan ziet het resultaat daarvan er anders uit. En dat zorgt er dan ook voor dat de tool vendors, die hebben een hele hoop werk te doen. Want die hebben allerlei aannames gedaan over hoe de JDK zeg maar, eruit ziet als je hem downloadt en uitpakt. Die aannames die kloppen niet meer. Wat we ook hebben is een prototype van Jigsaw. Jigsaw is zeg maar module framework wat wel eens developers ook krijgen om dingen modulair te maken. Het zegt misschien niet helemaal goed, want het is niet alleen maar het framework wat wij als developers krijgen. Want precies hetzelfde ding is ook gebruikt om de JDK op te knippen. Nou, ze zijn bezig om daar specificaties voor te schrijven. Dat zijn allerlei verschillende stappen in het hele proces. Daar wordt nog aan gewerkt. Maar inmiddels, zoals ik net ook al zei, de code van Jigsaw, dat is inmiddels gemerged naar de main branch van Java 9. Dus als je nu Java 9 downloadt, dan zit Jigsaw daar ook in. En dat betekent min of meer ook dat er geen weg meer terug is en dat dit ook echt gaat gebeuren. Dat mag ook wel een keertje, want we zijn hier al eventjes mee bezig. De eerste tekenen van standaard modulesysteem in Java, dat komt al uit 2005. Het eerste aanzetje daar naartoe, dat komt eigenlijk uit de OSGI community. Waarbij ze probeerden om OSGI als een soort van Java standaard te maken. Nou, dat is niet gelukt, dat weten we ook allemaal. Maar rond diezelfde tijd werd er wel gesproken, oké, misschien moeten we net een ander modulesysteem wel onderdeel van Java maken. Dat was toen JSR 277. Nou, daar is jaren aan gewerkt en er zijn door de tijd heen zijn er wat verschillende JSR's bijgekomen, weer weggegaan en gemerged en allemaal standaardwerk is daar gedaan. Maar uiteindelijk zou eruit moeten komen dat in Java 7 dan eindelijk dat modulesysteem, wat inmiddels Jigsaw heette, onderdeel van een release zou moeten zijn. Nou, we weten allemaal wat daarmee gebeurd is. Oracle nam Sun over. De release ging een stuk langer duren dan dat eigenlijk zou moeten duren. En er was in elk geval geen tijd meer om ook nog eens een keertje Jigsaw daarin te krijgen. Dus Jigsaw gestrapt van Java 7. Maar goed, het verhaal was, we doen dan Java 7, dat is een kleine release. En dan doen we in Java 8, dan doen we het echt goed. En dan doen we onder andere het modulesysteem er wel in. Nou, dat is het ook niet geworden. Dat kostte toch allemaal een stukje meer tijd. Het was gewoon echt niet af. Waardoor ze gelukkig maar hebben besloten om dat niet in Java 8 te doen. En dat weer uit te stellen en mee te nemen in Java 9. Nou, je zou inmiddels een beetje sceptisch kunnen worden. Bijna 11, 12 jaar. En zeggen van Java 9 gaat hem ook niet worden. Want dit gaat gewoon er nooit in komen. Het is een veel te complex probleem om op te lossen. Gaat niet lukken. Maar goed, inmiddels is die code dus echt gemerged naar Java 9 toe. En lijkt het er toch echt wel heel erg op dat dit wel gaat gebeuren. Dus hoop ik ook maar, want Sander en ik zijn er inmiddels een boek over gaan schrijven. En het zou toch wel heel handig zijn als het er ook echt komt. Ik zei net al, een van de doelen van Java 9 is om de JDK zelf op te knippen. Dit is hoe dat eruit ziet. En je ziet vooral heel veel pijltjes. Wat je hier ziet is alle modules van Java 9 en hoe die aan elkaar gerelateerd zijn. Ja, het zijn uiteraard heel veel pijltjes, want het zijn al helemaal heel veel modules, dus een beetje een druk plaatje. Maar als je wat beter naar het plaatje kijkt, dan zie je dat er een aantal positieve dingen aan op te merken zijn. Een van de dingen is dat alle pijltjes maar één kant op wijzen, dus er zijn geen circulaire dependencies. Dat is heel erg belangrijk.
En je ziet dat er allerlei takjes aan de buitenkant staan die eigenlijk verder niet gebruikt worden. Dus je kan er ook heel makkelijk afknippen als je ze niet nodig hebt. Helemaal onderaan zien we java.base. En dat is eigenlijk dingen waar dingen in zitten, zoals de collection API's en javalang object en dat soort dingen. En dat is een module die je altijd impliciet zult gebruiken. En buiten java.base, die je dus altijd hebt, gebruik je eigenlijk alleen maar de module straks die je ook echt nodig hebt. Dan zie je daar nog die compact 1, 2 en 3 modules. En dat zijn eigenlijk aggregator modules die er ongeveer uitzien. Zoals nu de compact profiles die we in Java 8 kennen. Dus een soort van voorgedefinieerde subset van de modules die er beschikbaar zijn. Die gericht zijn op bepaalde type applicaties. Hoef je helemaal niet te gebruiken. Maar dit is alleen maar voor een soort van compatibility terug naar Java 8. Maar veel belangrijker dan dit, want dit is vooral iets wat de JDK zelf modulair maakt. Maar je kan zeggen van het interesseert me niet zo dat die download hartstikke groot is. En het interesseert me niet zo dat ik die overhead heb, runtime, want ik heb toch genoeg memory in mijn server zitten. Maar wat veel belangrijker voor ons als developer is dat het klaspad gaat verdwijnen. We zullen straks in het migratiestuk ook zien dat dit niet betekent dat het klaspad ook echt weg is in Java 9. Je kunt nog steeds het klaspad gebruiken om maar backwards compatible te zijn. Maar willen we modules gaan gebruiken, dan zien we dat we het klaspad steeds minder gaan gebruiken en hopelijk op een bepaald moment helemaal niet meer. En dat is maar goed ook, want het klaspad dat is niet echt een heel fijn ding, zoals we waarschijnlijk allemaal weten. Want dat klaspad zoals we dat nu kennen, dat is plat. En dat betekent dat, ook al heb je allemaal jar-files die er een beetje uitzien zoals modules, het lijkt een mooie eenheid te zijn. Als je op het klaspad zet, dan wordt ze eigenlijk allemaal platgeslagen en alle klassen die daarin zitten, die worden op één grote hoop gegooid. Nou, er zitten nogal wat haken en ogen aan, want wat nou als ik door verschillende dependencies die ik heb, misschien wel twee versies van dezelfde klas heb, die wel een beetje hetzelfde eruit zien, dezelfde naam hebben, et cetera, maar niet hetzelfde zijn. Dan wordt degene die het eerste vindt, die wordt gebruikt en je moet maar afwachten of dat gaat werken. En het antwoord is waarschijnlijk nee. Dus dit is gewoon een heel zwak systeem eigenlijk, maar daar hebben we wel elke dag mee te maken. Nou, hier gaan we gelukkig van weg bewegen. Want wat we straks krijgen is het concept van een module in Java. We kunnen straks modules gaan aanmaken. Sander gaat zo direct laten zien hoe dat er in de praktijk uitziet. En modules die gaan heel duidelijk dependencies definiëren op andere modules. Als je iets wilt wat in een andere module zit, moet je dat aangeven. Dus in plaats dat we dat nu maar runtime configureren met het klaspad en hopen dat we alles wat we nodig hebben er ook echt op staat, gaan we dat straks gewoon heel expliciet maken en kan de compiler en de runtime die kan daar ook gewoon direct op reageren op het moment dat dingen niet kloppen. Wat we daarmee ook krijgen is veel betere encapsulatie. Hier is een voorbeeldje van de Java Base module. Als je nu naar de JRE kijkt, dan zitten er allerlei classes in. Bijvoorbeeld uit de comp.sun en JDK.internal packages. Die nooit bedoeld zijn om door iemand anders dan JDK-developers gebruikt te worden. Denk eens eventjes aan sun.misc. Bijna elke library die je nu ziet, die gebruikt dat. Maar dat zou niet zo moeten zijn. Daar is het niet voor gemaakt. Maar er was helemaal geen manier in Java om die packages onbeschikbaar te maken voor iedereen die er maar mee wil. En dat geldt ook voor onze eigen code. Iedereen die een klasse van ons wil laden, ook al is het implementatiecode, kan daar gewoon bij. Dat is straks niet meer waar. Straks kun je heel duidelijk aangeven wat de public API's zijn waar iemand wel bij mag komen. En de rest van je module is gewoon echt niet beschikbaar. En dat betekent ook via reflectie kun je dingen ook gewoon echt niet meer laden. Dan is natuurlijk de vraag als je dit zo allemaal langs ziet komen van hartstikke mooi dit verhaal, maar dit was toch al opgelost, want we hadden al een ding zoals OSGI. En helemaal als je dat aan ons vraagt, want wij gebruiken OSGI elke dag en daar zijn we eigenlijk best wel blij mee. Waarom doen we niet gewoon OSGI met z'n allen? Het eerste probleem is dat OSGI bovenop de JVM is gemaakt. En dat betekent onder andere dat we daar gewoon ook het klaspad gebruiken. Als je er gewoon technisch naar kijkt. En dat betekent dat het nooit gebruikt kan worden om de JDK zelf modulair te maken. Dat is gewoon, dat slaat technisch nergens op. Je kunt niet het ding modulair maken waar je zelf op bouwt.
Maar dan kun je nog steeds zeggen, van ja, hartstikke mooi, maar één, het interesseert me niet of we die JDK wel of niet modulair maken. En twee, al zou het me wel interesseren, doe dat lekker in je eigen technologie en geef developers gewoon OCI. Want dat modulesysteem waarmee we de JDK modulair maken, hoeven we niet per se ook zelf te gebruiken. En dat is een hele goede discussie. Die discussie kan je heel goed van twee kanten voeren. Daar kan ik ook een hele sessie over vullen. Maar een ding wat je niet kan ontkennen is dat OCI nooit echt ontzettend populair is geworden. Er zijn relatief weinig mensen die die technologie gebruiken. En dat komt omdat het altijd dat extra ding is geweest. Je hebt Java, hartstikke mooi, dat doet iedereen. Alle libraries en frameworks zijn gemaakt voor Java. En dan heb je ook nog OCI, dat gebruiken een aantal mensen. En dat betekent dat niet alles wat niet expliciet voor OCI gemaakt is, daar heel lekker mee samen wil werken. Straks in Java 9 is het gewoon onderdeel van de taal en is er gewoon geen ontkomen meer aan. Dat betekent dat, wil je iets met Java, dan moet je het op de juiste modulaire manier gaan gebruiken. En dat gaat sommige framework developers en library developers waarschijnlijk pijn doen, maar het gaat er uiteindelijk wel voor zorgen dat we hier betere adoptie voor gaan krijgen dan dat OCI ooit waar kan gaan maken. En dat is in elk geval wel een positief punt. Maar goed, genoeg gauw over hoe het allemaal zou kunnen werken. Laten we eens kijken hoe het in de praktijk echt werkt. Ja, als ik ook geluid mag. Ja, klinkt goed allemaal, Paul, in theorie. Maar de vraag is natuurlijk van hoe ziet het eruit en wat gaat het voor ons betekenen? Nou, om dat te illustreren heb ik een voorbeeld voor jullie. En de applicatie waar we naar gaan kijken in verschillende vormen heet EasyText. En om een beetje een beeld te schetsen. Wat we hebben gemaakt is een applicatietje wat een stukje tekst kan analyseren op basis van verschillende bestaande algoritmes. En daar komt een cijfer uit en dat cijfer bepaalt hoe complex de tekst is. Nou, op zich niet heel spannend, maar wat we graag zouden willen is dat het op zo'n manier opzetten dat het ook kan groeien. Dat we straks wellicht andere frontends er tegenaan kunnen bouwen of op andere manieren hergebruik kunnen maken van verschillende modules. En daarom ga ik een voorbeeld laten zien, eerst eenvoudig met twee modules en later met iets meer modules, hoe je zoiets kan opzetten met Java 9. Nou, wat we hier zien is die structuur tussen de twee modules. We hebben een command line interface in de CLI module en een analysis module waar het algoritme geïmplementeerd is. En die command line interface maakt uiteraard gebruik van die analysis module, dus die required die module. Dat is waar we nu naar gaan kijken. Het eerste wat je misschien opvalt is dat ik geen Eclipse en geen IntelliJ en ook geen NetBeans open, maar een vrij simpele teksteditor, in dit geval Sublime Text. En dat heeft er alles mee te maken met wat Paul net zei. De toolvendors die gaan het heel zwaar krijgen voor Java 9, omdat er gewoon een hoop verandert in de layout van de JDK, in de opzet van IDE's zal er ook gewoon rekening mee moeten worden gehouden en daar zijn ze gewoon nog niet. Er zijn wat early access builds van NetBeans waarmee je al wel wat dingen met Java 9 kan doen, maar het is allemaal nog niet heel erg bruikbaar. Dus we gaan het gewoon lekker oldschool doen. We gaan gewoon de command line interface gebruiken, de Java compiler van de command line aanroepen en op die manier bezig gaan. Als we kijken naar de structuur van de oplossing, dan zien we dat we onder onze source folder niet beginnen met de hele hiërarchie van package folders, maar dat we daar nog een level tussen hebben zitten. En dat is het moduleniveau. In dit geval hebben we dus twee modules, die Java Modularity EasyText Analysis en EasyText CLI. En wat maakt nou een module een module? Het feit dat wij hier een moduleinfo.java hebben. Dat is zeg maar de descriptor, de file waar de metadata van de module in komt te staan, die ervoor zorgt dat het een module is. En om eventjes aan te geven hoe eenvoudig dat kan zijn, dit is de meest triviale vorm. We hebben een nieuw keyword module, we geven een naam van de module, en vervolgens komt hier binnen de metadata, maar als je dat leeglaat, mag ook, is ook valide. Dus daar gaan we eerst eens eventjes naar kijken. Voor allebei de modules heb ik zo'n module info aangemaakt. En wat ik ga doen, is ik ga het gewoon eens proberen te compileren. En wat we zouden willen, is dat de main class hier gebruik maakt van een analysis class die in de andere module zit. Die importeren we hier ook gewoon en die gebruiken we uiteindelijk in onze main om analyze aan te roepen. En op die manier zouden die twee modules met elkaar moeten gaan samenwerken. Wat ik ga doen is, ik ga de Java compiler aanroepen met een nieuwe vlag. Dat is namelijk module source path. En daar geef ik de source directory aan mee, waarin hij op zoek gaat naar alle subdirectories met daarin een module info. En dat zijn alle modules die gecompileerd gaan worden. Ik moet ook nog even aangeven waar het resultaat terecht moet komen.
En zoals gewoonlijk bij een aanroep van de Java compiler moet ik ook alle files meegeven die ik wil compileren. In dit geval zullen dat er vier zijn, namelijk die Flask en Cake class, de main Java, maar ook allebei de module info Java's moeten aan de compiler worden aangeboden. Nou, om dat even snel te doen, gebruik ik dit trucje. Ik zoek gewoon eventjes alle bestanden die op Java eindigen mee en geef ik mee aan de compiler. En zie daar, het werkt niet. Waarom werkt het niet? Goeie vraag, want in principe is alle code die we nodig hebben beschikbaar en ik geef ook alle files mee aan de compiler. Maar wat hij zegt is van, ja, je maakt hier wel gebruik van die Flasking Gate, maar die kan ik helemaal niet vinden, die is helemaal niet zichtbaar. Dat heeft dus alles te maken met het modulesysteem wat ons tegen onszelf beschermt en dat zegt van, als je ergens gebruik van wil maken, dan moet je er expliciet over zijn. Dus wat we kunnen gaan doen is in die module descriptor toevoegen dat wij gebruik maken van een andere module. In dit geval van de analysis module. Je ziet ook dat daar een nieuw keyword weer voor is, requires. En overigens geldt voor alle keywords die ik in moduleinfo.java gebruik, dus module, requires en we zullen nog een aantal andere zien, is dat het contextuele keywords zijn. Dus het zijn alleen keywords in de context van moduleinfo.java. Je kunt nog steeds die identifiers in je eigen code gebruiken, mocht je dat willen. En dat gaat allemaal niet kapot. En dat is natuurlijk voor backwards compatibility redenen gedaan. Dus nou ja, oké, prima. We hebben nu een requirement op de module waar die Flask and Cake class in zit. Dus dan zou het nu toch moeten gaan werken, zou je denken. Maar helaas, we zijn er nog steeds niet. We verwijzen nu wel naar die module, die analysis module, waar die class in zit die we nodig hebben. Als we kijken naar de module descriptor van die module daar, dan zien we daar niets in staan over wat wij naar buiten toe beschikbaar stellen. En zoals Paul al zei, als je niks zegt, de default is, alles is intern, alles is private binnen je module. En daar kan verder niemand bij. Als we dat willen veranderen, dan zullen we hier met een export statement de packages moeten aangeven uit de module die zichtbaar zijn voor de buitenwereld. En in dit geval is dat de gelijknamige package aan de modulenaam. We hebben ook niet meer. En op dit moment wordt wat in deze package zit ook zichtbaar voor andere modules. Op het moment dat ze een require statement hebben voor deze module. Drie keer scheepsrecht. Laten we eens kijken wat dit nu van vindt. En inderdaad, we hebben een succesvolle compilatie. Nou zou het ook leuk zijn natuurlijk als we dit kunnen uitvoeren. Dus daarvoor gaan we het Java-commando zelf gebruiken. En ook daar is een verandering. Zoals Paul al zei, het classpath is dood. Lang leven het modulepath. En je denkt van, nou, what's in the name? Klinkt als meer van hetzelfde. Maar dat is niet helemaal waar. Het modulepath heeft namelijk veel meer intelligentie. Het maakt namelijk gebruik van al die metadata die in die module info zit. Als je kijkt naar de output, dan zie je ook dat die module info meegecompileerd wordt in de output. Dus die metadata is ook gewoon beschikbaar at runtime voor het Java-commando. In dit geval zeggen we tegen het module path, oké, alle modules staan in de out directory. En een module is in dit geval wat ze noemen een exploded module, dus gewoon de losse class files in een directory. Het kan ook een modulaire jar zijn, wat eigenlijk gewoon een gepackaged versie is van deze classes met de module info erbij. Dat kan allemaal op het module path staan. En wat we nu gaan doen is niet Java min jar. We gaan niet zomaar een jar starten, maar we gaan een module starten. In dit geval wil ik de CLI module starten. Dus daar geef ik de naam van mee. En omdat ik hier nog geen jar van heb gemaakt met echt een entry point naar de main class, moet ik ook nog even aangeven welke class ik dan wil gaan draaien uit die module. In dit geval is dat de main class. En dan moet ik die ook een argument meegeven van de tekst die geanalyseerd moet worden. En op deze manier, met deze aanroep, start ik dus een module. En je ziet dus dat ik nergens expliciet die analysis module noem. Maar wat er gebeurt is dat at runtime Java gaat kijken, oké, die CLI module, die kan ik gaan laden, maar die heeft een requires relatie met die analysis module, dus die ga ik opzoeken op het module path en die ga ik ook laden. En dat gaat zo transitief verder totdat alle modules gevonden zijn die nodig zijn voor deze applicatie om te draaien. En op dat moment heb je de minimale set te pakken en dat is dat hetgene wat geladen wordt in die JVM. Dus goed, laten we dit proberen. En inderdaad, hij leest de file in en hij haalt het Flask and Cake algoritme eroverheen. En we zien dat deze tekst op een score van 0 tot 100 een complexiteit van 60 heeft. Dus redelijk gemiddeld. Nou, wat we gezien hebben is dat we op deze manier
expliciet maken wat de relaties zijn tussen de modules die we creëren. We hebben ook gezien dat zowel de compiler als de runtime gebruik maakt van die metadata die bij de modules zit. Om op die manier, op een veel intelligentere manier dan met het platte klaspad om te gaan met die relaties die we hebben aangelegd. Schakel ik weer eventjes terug. Want er is nog wel een ander probleem wat we graag zouden willen oplossen. Wat we nu zagen is dat we vanuit die command line interface gebruik maakten direct van de implementatie van het algoritme in die andere module. Dat we direct aanpraten tegen die class waar die implementatie in zat. Maar wat je eigenlijk veel liever zou willen is dat wij een soort van algemene interface hebben waar zo'n analyse algoritme achter kan zitten. Waar we wellicht verschillende implementaties van hebben. En dat de gebruiker van die algoritmes eigenlijk alleen maar hoeft te weten van die interface. En niet van de specifieke implementaties en instanties. Maar de vraag is, hoe kunnen we dat voor elkaar krijgen? Want op het moment dat jij een implementatie van zo'n klasse nodig hebt, ja, dan zul je hem toch op de een of andere manier of moeten instantiëren of ergens een instantie vandaan moeten krijgen. En op het moment dat je hem zelf zo instantieert, zoals hier, ja, dan zul je toch toegang moeten hebben tot die klasse. Want ja, anders gaat het niet compileren, hebben we net gezien. Dus de vraag is eigenlijk van, ja, hoe kun je ook gebruik maken van code waar je eigenlijk niet bij zou willen kunnen? Om het een beetje cryptisch te formuleren. Nou, de standaard manier heeft alles te maken met inversion of control. Met zeggen van oké, we gaan service registry bijvoorbeeld benoemen. En iemand die een service aanbiedt onder een interface, die kan die implementatie daar registreren. En alle gebruikers die kunnen een implementatie opvragen. En die hoeven zelf daar niet de instantiatie van te doen. En die hoeven alleen maar van de interface te weten waar ze tegenaan praten. En die service registry daar in het midden, dat is eigenlijk zeg maar de magische oplossing die het allemaal oplost. En op die manier kun je dus een interface als contract gebruiken. De vraag is eventjes, ja, van waar komt dat magische service registry dan vandaan? En hoe zit het dan met Java 9 modules? Nou, daar is een constructie voor die ze heel eenvoudig services hebben genoemd binnen de JSR. En het werkt als volgt. We hebben hier een definitie van een module waar alleen de interface in zit. En die exporteert bijvoorbeeld com.api, waar een interface in zit. En op het moment dat wij willen gebruik maken als een consumer van zo'n API, dan moeten we uiteraard een dependency hebben met requires op MyAPI, want we moeten weten van die interface. Maar tegelijkertijd zien we ook dat hier een nieuw statement bij komt, namelijk users. En users drukt uit dat jij heel graag instanties van een bepaalde interface zou willen hebben. In dit geval van com.api myservice. En users is dus eigenlijk zeg maar de vraag die jij stelt als module aan de service registry. We hebben natuurlijk ook nog de andere kant nodig, die van de provider. En dat ziet er als volgt uit. Als jij een implementatie wilt aanbieden van die service interface, dan kun je daar ook een module maken. En uiteraard heb je ook weer een requirement nodig op die API, want daar leeft de interface. Maar vervolgens hebben we een nieuw statement, provides. En dan noemen we weer de interface waar wij een implementatie van willen providen als module zijnde. En with, daar kun je een expliciete interne implementatieklasse van die module benoemen. En het mooie is, je ziet dat die package myProvider, die wordt niet geëxport. Die wordt niet naar buiten opengezet. En daar zit de truc. Het servicemechanisme van Jigsaw, van JSR376, kan wel bij die implementatieklasse. En die kan hem voor je instantiëren en die kan hem uiteindelijk aan MyConsumer geven. Maar daarvoor hoeft die niet geëxporteerd te worden. Nou, hoe ziet het er dan uit als je in die MyConsumer gebruik wil maken van services? Wellicht ken je het al, maar er is een service loader class in Java. Want het mechanisme bestond eigenlijk al in een iets andere vorm, waar ik het nu verder niet over ga hebben. Maar wat je daar doet, is je roept serviceloader.load aan met de interface waar je in geïnteresseerd bent. En vervolgens krijg je van het servicesmechanisme een iterable met alle instanties die geregistreerd zijn door middel van zo'n provides clause. En vervolgens kun je die service gewoon oppakken en daarmee doen wat je wilt. Nou, uiteindelijk worden al die services geresolved en gewired door de modulaire runtime, door het hele service loader mechanisme. En kun je op deze manier die API gebruiken om toegang te krijgen tot services. Nou, wat zou dat nou betekenen voor onze demo-applicatie? Want er zijn eigenlijk twee dingen die we
graag zouden willen gaan verbeteren aan deze applicatie. Eentje heeft met services te maken, de andere niet. De eerste is dat we wellicht een andere interface bovenop diezelfde analyse logica zouden willen zetten. Bijvoorbeeld een GUI in plaats van een command line interface. Dat heeft gewoon alles te maken met hergebruik en modulariteit. Maar de tweede, die heeft heel veel met services te maken. Daar hebben we het over meerdere algoritmes die we eigenlijk zouden willen implementeren achter één gedeelde interface. Dat is eigenlijk het hele proces waar we het net over hebben gehad. Nou, hoe gaat het er nou uitzien? Je ziet dat het aantal modules inmiddels toegenomen is. We hebben een API-module erbij gekregen waar ongeveer alle pijltjes naartoe wijzen. Dat is goed, want dat is ons contract. Dat is het gedeelde stukje tussen al deze modules. Waarbij de command line interface geïnteresseerd is in die API om dingen aan te roepen. En de GUI ook. En waarbij de implementatie modules, Kincaid en Coleman is een andere complexiteitsalgoritme, geïnteresseerd zijn in die interface om een implementatie aan te bieden. Overigens zie je ook dat die GUI module gebruik maakt van een aantal extra modules in de JDK. Wat we tot nu toe zagen was een command line applicatie en die had impliciet, wat Paul al verteld heeft, een dependency op java.base. Maar verder had hij helemaal niks nodig van de JDK. Nou ja, op het moment dat we een GUI gaan maken en we doen dat met JavaFX, dan hebben we ook een aantal JavaFX modules nodig. Dat zullen we zo meteen ook zien. Het laatste puzzelstukje wat we nog nodig hebben is hoe dan die service implementaties en die service consumers bij elkaar komen. En dat hebben we al eerder gezien, dat is die service loader. Dat is een mechanisme dat ook binnen in het modulesysteem van de JDK leeft. En op die manier zijn er geen directe harde verwijzingen vanuit de GUI in de command line interface naar die specifieke implementatiemodules, maar alleen naar de API-module. En hiervoor gaan we even terugschakelen naar de code. Zoals je ziet, het aantal modules is inderdaad toegenomen. Je ziet hier die twee implementatiemodules, Coleman, Kincaid, en je ziet de API-module, waar heel eenvoudig een analyzer interface in zit, met een analyze-methode en nog een getName-methode. En wat we willen gaan laten zien, is dat we ook een GUI-module daartegen aan kunnen bouwen. En wat er gebeurt in die GUI, is dat we die analyzers willen gaan ophalen. Nou, het eerste wat we daar hebben geleerd is dat we service loader gaan gebruiken. Dus serviceloader.load analyzer.class. En vervolgens wordt die in de rest van de GUI gebruikt. Nou, om eventjes wat typewerk te voorkomen heb ik een scriptje gemaakt wat de compilatie en het draaien van de GUI doet. Even kijken. Dat gaat niet helemaal zoals verwacht. Even op deze manier. En wat we hier zien is een service configuration error. Dus wat we hebben gedaan, we gingen die analyzer interface laden, maar de runtime vertelt ons, ja, dat is wel leuk, maar je vertelt helemaal niet in je module descriptor dat je geïnteresseerd bent in die instanties. Dus laten we dat eerst doen. Hier zien we de module descriptor van de GUI. En we zien hier dat we een requires hebben op die twee JavaFX modules waar ik het over had. En een requires op de API om die analyzer interface te krijgen. En nu moeten we dus ook nog aangeven users, Java Modularity, EasyText, Algorithm, API, Analyzer. En als we nu nog een keer hetzelfde doen, dan krijgen we inderdaad een GUI. Maar we zien in onze drop-down geen algoritmes verschijnen, wat ik eigenlijk wel zou verwachten. Ik wil hier dat die twee algoritmes terechtkomen die ik kan kiezen om die analyse te doen. Nou, waarom is dat? Dat heeft alles mee te maken dat we ook in die provider modules nog moeten aangeven dat wij inderdaad een implementatie van die service aanbieden. Laat ik dat doen. Ik heb hier provides
Java, modularity, easy text, algorithm, API, analyzer, with Java modularity, easy text, algorithm. En even kijken, ik zit in de Coleman module. Coleman analyzer. Ik merk dus ook op dat deze package helemaal intern is voor deze module. We zien ook weer dat die niet geëxporteerd wordt. En dat alleen die interface, die analyzer interface, de link is tussen wat er gebeurt in de provider en de consumer. En datzelfde gaan we nog een keertje doen voor Kinkaid. Overigens gebruikt deze module zelf ook weer een andere service. Dus je ziet dat het ook op die manier aan elkaar gelinkt kan worden. Je kunt zowel services aanbieden als gebruiken tegelijkertijd. En in dit geval hebben we hier een andere implementatieklasse. En als het goed is, brengen deze wijzigingen bij elkaar. Dat we inderdaad at runtime en zien dat die services nu beschikbaar zijn. En als we hier, dit is een testje, een calculatie doen, zien we hier een resultaat terugkomen. En dat kunnen we ook doen voor een ander algoritme. En op die manier hebben we een volledige ontkoppeling bereikt tussen onze frontends. Dus zowel vanuit die command line interface kun je op dezelfde manier kun je die services ophalen als die provider modules. En hebben we toch één gedeelde API waarop we met elkaar een contract hebben afgesproken. Oké. Okay. Dat is mooi. Dus we hebben een aantal dingen nu bereikt. We hebben gezien dat we modules kunnen definiëren binnen Java. Dat we expliciet kunnen zijn over wat we gebruiken en over wat we naar buiten willen exposen en wat niet. We hebben gezien dat we een servicemechanisme kunnen gebruiken om harde koppeling op implementatieklassen te voorkomen en een soort van inversion of control te bereiken. Zoals we dat ook uit heel veel andere contexten kennen. Maar we kunnen nog een stap verder gaan. Paul noemde het al eventjes kort. Er komt een nieuwe tool in onze toolbox als het gaat om het maken en het distribueren van Java-applicaties. En die extra fase die erbij komt is de linking fase. En we zouden ons bijna weer C++-programmeurs gaan voelen. Maar ja, inderdaad, daar lijkt het heel erg op. Wat er is toegevoegd aan de JDK is een tool. Die heet JLink. En wat je daarmee kunt doen, is dat je op het moment dat jij een modulaire Java 9 applicatie geschreven hebt, je een specifieke, wat zij noemen runtime image, kunt genereren op basis van alle metadata die in die module descriptors beschikbaar is, met de minimale set aan modules die nodig is om jouw applicatie te runnen. En dat zouden er een paar kunnen zijn als je een heel simpele command line applicatie hebt, zoals wij hebben gezien, of dat zouden er heel veel kunnen zijn op het moment dat je heel veel van de JDK gebruikt. Maar het mooie is dat je op basis van die metadata altijd JLink voor jou kunt laten uitzoeken wat die minimale set is. Het doel is dat er uiteindelijk ook met die JLink wat ze noemen crossbuilds gemaakt kunnen worden. Dus dat je op één architectuur voor meerdere architecturen een image kunt gaan maken. Dat is nog niet helemaal, daar moet nog wat werk voor worden verzet. Maar dat is wel uiteindelijk waar ze naartoe willen. Het andere mooie van deze linkingfase is dat er eindelijk een plek is waar je zogenaamde whole program optimizations kunt gaan toepassen in Java. Wat normaal met het classpath namelijk altijd een beetje een probleem is dat je niet zo goed weet wat nou de set van classes is die at runtime echt gebruikt worden. Nou, dat kunnen we nu wel van tevoren weten, omdat we die hele dependency-graaf kunnen construeren op basis van de dependency-informatie die in die module-info zit. Dat betekent dus ook dat je een stukje dead code elimination zou kunnen doen over de hele set van code in alle modules heen. Nou, zo zijn er vast nog veel meer optimalisaties te bedenken. En Oracle heeft ook gezegd van die gaan we ook niet allemaal zelf bedenken. Dus er komt een plugin architectuur voor JLink waarin allerlei van dat soort optimalisaties ingeplucht kunnen worden. En op die manier je een mooi en compacte runtime kunt creëren. En dat kun je bijvoorbeeld ook heel goed gebruiken als je zegt van ik wil mijn applicatie in een Docker image draaien, om maar eens iets te noemen. Dan zal at runtime echt niet zoveel meer veranderen aan je modulestructuur. Dus als je die JLink gebruikt om daar een custom runtime image van te maken, dan heb je een heel mooi compact stukje runtime om bijvoorbeeld in een Docker image te zetten.
Nou, uiteraard gaan we hier ook even naar kijken. En hiervoor schakel ik eventjes naar de command line toe. Wat ik ga doen, is ik ga proberen om een runtime image te maken van de laatste versie van EasyText die we net zagen. Dus met die command line interface en die GUI en met alle services en dergelijke erbij. En wat ik wil laten zien is hoe we dat JLink-commando gebruiken. Nou, je ziet hier dat ik JLink aanroep weer met een module path. In dit geval geef ik daar de modules mee van mijn applicatie. In dit geval zijn het jars die gemaakt zijn. En ik geef ook alle modules van de JDK mee. Omdat hij die ook mee moet kunnen lezen en we ook dependencies hebben op Java-FX modules bijvoorbeeld. Vervolgens zeg ik tegen JLink, nou, het image wat eruit komt, moet in ieder geval die command line interface als zogenaamde root module bevatten. En wat JLink dan gaat doen, is hij gaat kijken, oké, om zo'n image te maken pak ik dus dit als uitgangspunt en ga ik vervolgens transitief kijken wat voor modules er allemaal nog meer nodig zijn. Nou, ik geef nog wat commandos mee om een aantal debug symbols te strippen, om het allemaal wat kleiner te maken en uiteindelijk komt de output terecht in de image directory. Dus als ik dit doe, dan krijg ik in mijn image directory eigenlijk een mini JRE, runtime installatie. En wat er in die bin folder zit, is het Java commando. Er is nog een keytool commando, wat meekomt omdat het ook vanuit Java base gebruikt kan worden. En je ziet dat er een executable is gemaakt met de naam van de roepmodule die ik meegegeven heb. En het aardige is, als ik dat ga aanroepen, Java modularity, EasyTextID. En zonder ls, dat helpt. Dan draait hij mijn applicatie zonder dat ik verder configuratie van het modulepad of andere dingen hoef te doen. Dus dit is een makkelijke manier om je applicatie te distribueren en te draaien. Wat ik ook kan doen, is de Java executable hier, die hierin zit, is vragen van oké, welke modules zitten er nou eigenlijk in deze image? Er is een nieuwe vlag bijgekomen voor het Java-commando listmods. En in dit geval zie je dat het een heel beperkt setje is, namelijk de Java-base module, de API en de command line interface. Als ik ook kijk naar de grootte van die image directory, dus met 29 MB nog steeds aanzienlijk, maar een stuk minder dan de volledige JDK-installatie, die toch dik boven de 100 MB zit. Laat ik nog eens het programma draaien met een stukje test-input. En dan zien we iets geks. We zien namelijk dat hij die test-input gaat lezen. En we zouden vervolgens verwachten dat die twee analyse-algoritmes die we hebben daarop losgelaten werden. Maar dat gebeurt niet. En daar is een reden voor. Dat is namelijk omdat we het services-mechanisme gebruiken. En waar requires-relaties echt expliciet worden meegenomen door JLink om die hele set van modules te bepalen, gaat hij niet kijken naar de users en provides clauses. Puur omdat dat meer iets is waar je ook als gebruiker een keuze wilt hebben van welke implementatiemodules van die service wil ik nou eigenlijk meebundelen en welke niet. Daar kun je een stukje variabiliteit in je applicatie ook in gaan opbouwen. Dus wat je daar kunt doen is het volgende. Iets meer modules met de hand zelf toevoegen. Dus in dit geval voeg ik nog steeds die CLI-module als root toe. En voeg ik expliciet die implementatiemodules die die services aanbieden toe. En op het moment dat ik dit doe, dan zul je ook zien dat het aantal modules groter is geworden wat in deze runtime image zit. En op het moment dat ik het uitvoer, krijg ik nu wel output voor die twee analyses, omdat die services nu wel beschikbaar zijn. Als laatste kunnen we hetzelfde nog laten zien voor de GUI. En hier ook weer het toevoegen van die extra modules met de service implementaties. Duurt iets langer, er zijn namelijk iets meer modules bij betrokken. Je kunt het ook zien aan de grootte van het image, wat inmiddels opgestegen is tot 85 MB, want we hebben aardig wat Java-FX modules en dergelijke nodig. Dus als we kijken naar het lijstje modules wat er nu in de runtime image zit, is dat ook aanzienlijk groter, maar nog steeds niet 80 of 90, wat momenteel de complete set van modules is van de JDK. Dus je ziet nog steeds dat je hier ook een stukje winst behaalt, ook in wat er geladen wordt en wat er beschikbaar is uit runtime. Goed. Daarmee geef ik het stokje weer even door aan Paul. Oké.
We hebben natuurlijk net gezien dat als je zeg maar met nieuwe code begint, dan hebben we eigenlijk wel alle tools in handen om, om daar vlot mee aan de gang te kunnen. Heel erg complex is het allemaal niet. Maar we hebben natuurlijk ook allemaal bestaande code. En je kunt je misschien wel voorstellen dat als al die code in één keer als compleet module ding moet gaan bestaan. Dat gaat niet zomaar gebeuren, want je hebt allerlei dependencies waar je gebruik van maakt waarschijnlijk. Dat zal tijd kosten voordat die allemaal gemigreerd zijn. Dus hoe gaan we hier nou uiteindelijk mee om? Het allereerste wat we kunnen gaan doen is dat we met een tool genaamd JDEPS, dat zit ook al in Java 8, kunnen gaan analyseren, gegeven een set in jar files bijvoorbeeld, wat precies de dependencies zijn die je nodig hebt om die code te kunnen draaien. Wat je daar bijvoorbeeld kunt gaan zien, is of je gebruik maakt van interne JDK-klassen die straks in Java 9 niet meer beschikbaar zijn. Want dat zijn dan ook wel dingen die problemen gaan veroorzaken. En er zijn er een aantal vlaggetjes toegevoegd in Java 9, waarbij je eigenlijk om de restricties van het modulaire systeem heen kan werken, tijdelijk. Zodat je wel voorwaarts kunt gaan migreren naar modules toe. Maar nog tijdelijk zeg maar dingen kunt doen die je eigenlijk niet zou moeten doen. Maar eigenlijk interessanter is nog van hoe kunnen we dan zo'n migratie stap voor stap gaan doorvoeren? Want het is leuk als we kunnen zien dat we problemen hebben en dat we allerlei dependencies hebben. Maar hoe gaan we hier precies mee om? Het eerste wat we straks kunnen gaan doen is dat we het klaspad en het modulepad kunnen gaan combineren. We kunnen beide tegelijkertijd gaan gebruiken. Is dat ideaal? Nee, natuurlijk niet, want we willen dat klaspad helemaal niet, want dat is een onding. Maar dat is wel hartstikke handig om een paar kleine stappen te kunnen zetten richting modules en niet in één keer alles te hoeven te migreren. Nou, hoe ziet dat er in de praktijk nou uit? Ik heb een applicatietje, dat heet Demonstrator. Die zit ingepakt in een demonstrator.jar. Als je die zou gaan uitvoeren. Die heeft een dependency alleen maar op java.base en op commons.lang. Nou, als we even naar de code kijken, dan zien we waarom die dependency er is. We hebben uiteraard iets als leftpad nodig, want we hebben de afgelopen weken geleerd dat het belangrijk is. Dus dat gebruiken we hier ook. En als we deze applicatie gewoon op het klaspad zouden gaan uitvoeren, en dit kan dus gewoon met Java 9, dan ziet dit er ongeveer als volgt uit. We compileren bij Java C, we geven daar als klaspad mee de jar file van commons.lang. En de source files die onze applicatie bevat, dus die main class die we hierboven zien. Als we vervolgens het programma gaan proberen uitvoeren, dan geven we aan het Java commando ook weer het klaspad mee. En in dat geval weer die commons.lang jar file plus de output directory waar we onze gecompileerde code gaan terugvinden. Nou, hartstikke goed. Maar nou willen we natuurlijk graag die demonstrator, die willen we gaan migreren naar een module toe. Dus wat willen we doen? We willen het ding van het klaspad afhalen en we willen hem naar het modulepad toe gaan migreren. We willen er een module in voor aan toevoegen en dat ding een volwaardige module maken. Maar als we dat gaan proberen, dan zien we dat we een probleem hebben. Dit gaan we namelijk nooit gecompileerd krijgen, want we hebben nog steeds die dependency op commons.lang. En in Java 9 is het onmogelijk om vanuit een module iets te gebruiken wat niet in een module zit. Nou, dat is maar goed ook, want anders dan zou eigenlijk het hele verhaal rondom strikt het aangeven van je dependencies, et cetera, zou niet waar zijn. Dus dit gaat niet werken. Dus wat we eigenlijk moeten doen is, voordat we die demonstrator.jar naar een module kunnen gaan migreren, moeten we eigenlijk eerst commons.lang naar een module migreren. Want dat is onze dependency die in dit geval het probleem veroorzaakt. Maar ja, daar word je ook niet heel erg blij van, want commons.lang is niet onze code. Ik ben geen maintainer van commons.lang. Wat gaan we hiermee doen? Gaan we toch die jar file maar openbreken en daar zelf een module info in stoppen? Niet optimaal, lijkt me duidelijk. Gaan we dan wachten totdat iemand anders dit gaat doen? Dat is ook niet optimaal, want misschien gebruiken we wel libraries die helemaal niet meer goed onderhouden worden. Dus ja, dan kunnen we wel heel lang moeten gaan wachten voordat we wel kunnen gaan migreren. Nou, gelukkig is hier een hele mooie, elegante oplossing voor bedacht. En dat zijn automatic modules. We kunnen zo'n jar file zonder aanpassingen kunnen we op het modulepad zetten. En als we dat doen, dan wordt het een automatic module. En dat betekent, we hebben een jar file zonder module info hebben op het modulepad staan. En daarmee is het een automatic module. En een automatic module is een volwaardige module als je er technisch naar kijkt.
Hij heeft een modulenaam en die wordt afgeleid van de jar, van de naam van de jar-file. En dat ding dat exporteert alles wat erin zit. Inclusief misschien implementatiecode, maar dat kan natuurlijk niet automatisch bepaald worden. En wat het ook doet, is dat het alle andere modules die er bestaan leest. Is het daarmee een ideale module? Nou, verre van, want het is nog steeds een zootje. Maar we kunnen hem wel gebruiken. Dus laten we eens kijken hoe dat eruit ziet als we dat gaan gebruiken. Wij schrijven voor onze demonstrator module schrijven we een module info. En daar geven we ook aan met de requires dat we een dependency hebben op commons lang 3. Nou, hoe komen we dan aan die commons lang 3 module? Daar komen we aan door heel simpelweg dat klaspad vlaggetje wat we hadden om dat weg te halen en dat te vervangen door het modulepad vlaggetje. En dus in dit geval zeggen we dat we op het modulepad hebben wij commons lang 3 staan. En dat doen we zowel bij het uitvoeren van Java C als bij het Java-commando. Bij Java-commando geven we eigenlijk de hele directory waar die jar-file in stond, die geven we mee. En daarmee maken we dus van commons lang maken we een automatic module. En die kunnen we gaan gebruiken alsof het een volwaardige named module is. En daarmee is eigenlijk het probleem opgelost en kunnen we dit gaan compileren en gaan uitvoeren. En dat is een heel erg fijn migratiepad, maar daarmee zijn we dus niet beperkt door hoe snel de community om ons heen, zeg maar, naar Java 9 gaat migreren. Nou, natuurlijk, het is nog steeds niet ideaal, want eigenlijk willen we gewoon wel netjes zo'n module info hebben. Dus laten we nou eens zeggen dat we wel de maintainer zijn van commons lang. Hoe gaan we dit oppakken? Daar kunnen we JDEBs voor gebruiken. En we kunnen JDEBs gebruiken om een module info te genereren. En er zit wel wat intelligentie in, maar het komt er ongeveer op neer dat alles wat je hebt aan code, dat wordt bij default geëxporteerd. Nou, dat is uiteraard niet hoe het moet zijn, want daarom heb je encapsulatie nog steeds niet voor elkaar. Maar dan kun je op die manier packages gaan wegstrepen die implementatiecode bevat en die dus niet geëxporteerd zouden moeten zijn. En uiteindelijk hou je een hele nette module info hou je over en daarmee is eigenlijk je migratie ook meteen klaar. En dat gaat natuurlijk ontzettend helpen bij het migreren van bestaande code. Als we nu kijken naar Java 9, hoe staat het ervoor? We zijn ongeveer een jaar verwijderd van de release. Er komt zeer binnenkort komt er een code freeze. Dat betekent dat er alleen nog maar bugfixing wordt gedaan en dat er geen grote wijzigingen meer in concepten komen. Dat betekent dat het inmiddels wel een klein beetje afgerond zou moeten zijn. Nou, daar lijkt het ook zeker op. Het is gewoon een heel bruikbaar model wat er op dit moment is. Maar er zijn ook nog een aantal open issues. En die zijn wel interessant om in de gaten te houden. Er is een hele lange lijst van open issues. Dat zijn ook issues die gemaakt zijn door mensen die meedoen op de mailinglist bijvoorbeeld. En commentaar geven op bepaalde dingen. Die zullen lang niet allemaal opgelost gaan worden. Je zou zelfs kunnen zeggen, of je kunt gewoon zeggen dat er ook lang niet alle issues zijn. Dat zijn gewoon keuzes. Maar daar is niet iedereen het mee eens, uiteraard. Maar een aantal interessante issues zijn wel hoe er met reflectie wordt omgegaan. Want reflectie is straks aan dezelfde regels onderworpen als wat je compile time krijgt. Je kunt namelijk nergens bij waar je niet expliciet toegang toe hebt. Dus als iets niet geëxporteerd is, kun je er niet bij. Het gaat voor een hele hoop frameworks, gaat dat heel erg pijn doen. Waarschijnlijk gaat het betekenen dat dat gewoon pijn gaat doen en dat die frameworks moeten gaan migreren en de juiste dingen moeten gaan doen. Maar daar staat dus nog een issue over op van oké, hoe gaan we dit oplossen? Een andere hele belangrijke waarvan ik wel verwacht dat het wordt opgelost is het concept van optionele dependencies. Denk even aan iets als het Spring Framework of iets dergelijks. Daar heb je allerlei dependencies die je kunt gebruiken. En als dingen op het klaspad staan, in dit geval, dan gaat het framework het ook automatisch gebruiken. Maar het zijn alleen maar compile-time dependencies. Ze zijn niet verplicht during runtime. Nou, daar is nog niks voor in Java 9. En dat is wel een serieus probleem. En daar wordt nog over nagedacht over hoe dat precies moet gaan werken. Een ander interessant ding is dat modules niet geversioneerd zijn. Je kunt wel als een soort van metadata versies opgeven, maar er is geen versieresolutie. Dat betekent ook in de praktijk dat je maar één versie van een dependency op je modulepad mag hebben. Heb je er meer, dan doet het gewoon niet. En dat zegt hij ook heel duidelijk, het doet het niet.
En dat is een stuk beter dan wat we in het klaspad hebben, want dan doet hij het wel totdat hij het niet meer doet. Want ja, dan weet je nooit wanneer het precies stuk gaat. Maar het is nog steeds wel een heel realistisch echt probleem. Want ja, we kennen allemaal het probleem van twee verschillende versies van SLF4J en hoe ga je ermee om. Dus dat is een ander interessant punt om in de gaten te houden. Hoe dan ook, wat Java 9 gaat doen als het uitkomt, is dat het ervoor gaat zorgen dat toolvenders verplicht zijn om hier serieus mee aan de gang te gaan. Dat zijn ze ook. Dit is allemaal nog niet af, maar dit gaat gewoon opgelost worden, want ze moeten mee met wat er allemaal in de taal zit. En dat betekent dat we straks modulariteit krijgen als designconcept beschikbaar tijdens build-time vanuit onze IDE's. Maar helemaal door naar runtime. En dat is gewoon wel een hele grote stap voorwaarts als we kijken naar hoe Java er nu uitziet. Dus dat is hartstikke goed. En daarmee krijgen we gewoon een betere spotlight op modularity. En daar zouden we blij van moeten worden. Daarmee zijn we al aan het eind gekomen. Ik zei straks al, Sander en ik zijn aan het boek aan het schrijven voor O'Reilly. Dat komt begin 2017 uit, dus vlak voor de release van Java 9. De kans is vrij groot dat er ergens later in het jaar nog wel een early access release uitkomt. Dus houd het in de gaten. We hebben een Twitter-account speciaal voor dit boek, dus volg dat en blijf op de hoogte. En verder wil ik jullie bedanken voor jullie aandacht. We hebben nog ongeveer 4 minuten voor vragen als jullie dat hebben. En als 4 minuten om zijn, mogen jullie nog steeds vragen stellen. Maar dan moeten jullie even naar beneden lopen en dat persoonlijk stellen. Zijn er nu vragen? Ja. Ja. Ja, oké. De vraag is, als we kijken naar build tools zoals Maven en Gradle, daar zitten natuurlijk allemaal Java files in die niet direct modules zijn. En hoe gaat dat straks werken? Nou, het eerste antwoord is, zowel Maven en Gradle zijn al heel erg hard bezig om compatible en ook echt zeg maar goed om te gaan met het modulesysteem in Java. Dus hier gaan absoluut zeg maar gaat ondersteuning voorkomen. Hoe dat er precies uit gaat zien, dat weet ik ook niet. Want ze zijn ook nog niet zo heel erg ver hiermee. Maar wat we straks in elk geval waarschijnlijk gaan krijgen, is dat je ook in Maven en Gradle misschien wel kunt aangeven dat je bepaalde dingen op het klaspad wilt laten staan. En misschien wel andere dingen al op het modulepad wilt draaien. Als die dingen geen modules zijn, dan zullen dat automatic modules worden. Daar hoeft Maven en Gradle verder niks voor te doen. En uiteraard gaan Maven en Gradle er ook straks support voor krijgen dat je zo'n module info zeg maar onderdeel kunt maken van je code en daarmee ook op module niveau dependencies bijvoorbeeld kunt aangeven. Dus iets te vroeg om te zeggen van hoe gaat het precies uitzien, maar er wordt in elk geval aan gewerkt en dit gaat gewoon werken. Dat is het belangrijkste. Andere vragen? Ja. Ook een hele interessante vraag. Wat gaat er met OSGI gebeuren? Dat is ook een vraag waar je... dat is een complexe vraag met een nog heel veel complexer antwoord wellicht. Het enige juiste antwoord kan zeggen, ik weet het niet. Ik weet niet hoe uiteindelijk OSGI zeg maar, gaat doorontwikkelen. Wat er in elk geval, wat je wel kunt zeggen, is dat Java 9, als je naar het modulesysteem kijkt, dat is veel eenvoudiger dan OSGI. En als je ook luistert naar bijvoorbeeld Mark Reinhold, dat de architect is achter dit hele verhaal, die zegt ook dat het Java modulesysteem niet bedoeld is om OSGI te vervangen. Het is bedoeld om net genoeg te zijn voor het meeste gebruik. Is het dan ook net genoeg? Ja, dat is een moeilijke vraag, daar ga ik ook geen antwoord op geven. Maar in elk geval, OSGI kan meer dan het Java modulesysteem. Nou, moet je dat dan ook gebruiken? Nou, dan kom je waarschijnlijk weer bij het antwoord terug van it depends. Heb je die dingen nodig die in OSGI zitten? En dan denk ik bijvoorbeeld aan het dynamische service mechanisme, waarbij ook modules kunnen komen en gaan tijdens runtime. Ja, dat kan met Java 9 niet, kan wel met OSGI.
Dus er zullen absoluut use cases zijn waar OSGI gewoon nog steeds heel erg zinvol is en toegevoegd waarde heeft ten opzichte van het Bulu systeem. Natuurlijk kun je straks een hele hoop dingen die je nu met waar je nu misschien OSGI voor gebruikt, überhaupt het hebben van modules, dat kun je straks al direct met de taal Java. Dus zou je kunnen zeggen dat de redenen minder worden om een complex systeem als OSGI te gebruiken, want dat voegt wel degelijk complexiteit toe natuurlijk. Verliest je daarmee zijn bestaansrecht niet direct, dat is in elk geval zo, over hele langere, veel langere termijn misschien een beetje. En daarmee is het ook het einde. Ja, we zijn ook helemaal door de tijd heen. Heb je verder nog vragen? Kom gerust nog eventjes naar ons toe. Bedankt.